Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, nieuwnieuw.com Herenmode en Vierdag Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. In een tropische week ried het Cambuur hem daar op de wedstrijd tegen FC Den Bosch. En er moet wat recht zet worden na verliezen weken. Doet Cambuur mij 2 in verleer van Helmond Sport. De les die het leerd is op die joenen in Noord-Brabant. Wat voor les wie dat? Als wij meegaan in een lange ballen, een soort tafeltenniswedstrijd, dan komen wij niet in onze kracht. Als het af en toe gebeurt, dan moet je leveren. Maar willen wij controle hebben op onze manier, ons spel spelen, moet je gaan voetballen. Dan moet je een vrije man vinden, dan moet je combinatiespel spelen. In plaats van de bal elke keer teruggeven als je hem net in bezit hebt gehad. En als het dan een keer een dag is dat het niet lukt, nou, dan moet je zorgen dat je toch op basis van mentaliteit in ieder geval een punt pakt. En wat is nou de les die je gebruikt naar de wedstrijd tegen Den Bosch toe? Nou, dat is vooral in het verschil tussen de eerste 9,5 week en dat laatste stukje dan met Helmond. Dat je niet in paniek moet raken als het een keertje niet lukt. Want we hebben heel veel dingen daarvoor wel goed gedaan. En nu is de kunst het weer op te pakken en dat hebben ze op het trainingsveld heel goed gedaan. Robert Soldriekes en Fedde de Jong binnen net bij. Ze binnen op paard met Letloon en met Jong Oranje. Het budget dat er romte komt in de basisolven. Want Fedde de Jong is een basisspeler. Hij wordt tjen FC Den Bosch naar alle gedachten vervangen door Jeremy van Mullum, de nieuwe speler. Ja, ik ben er zeker klaar voor. Ik heb er ook heel veel zin in. Hoe zou je jezelf omschrijven? Eigenlijk op het middenveld best wel comfortabel aan de bal. Vooral vooruit met opzicht. En verdedigend sta ik gewoon mijn mannetje een soort van stofzuiger op het middenveld. Cambuur hellen op de slotdij van de transferperiode liefst 3 nieuwe spelers. Keeper Daan Reiziger, verdediger Thomas Pol en dus basisdebutant Jeremy van Mullum. Om te zien hoe volle die laatste 2 witten van haar nieuwe club doen we een Lietse Cambuur quiz mee ze. Ik heb me nog niet echt verdiept eigenlijk. Nee. Dus ik denk dat ik niet heel veel weet. Ja, ik heb het gevoel dat ik iets meer weet, maar het is toch een beetje... Ik ben bang dat ik zo stilval als er echte vragen komen, zeg maar. Dus. In Hokker is Cambuur oprichten. 1964. Zo. Ja, dat kwam heel snel. Die wist ik. Dat had ik echt niet geweten. Zo. Hey, ja, dat is wel goed hoor. Hij zegt toch wel ingelezen. Hij zegt van niet. Hij heeft net op Wikipedia gezeten, joh. Nee. Ja, ik zag net op zijn telefoon zitten. Dit kwam er zo snel uit. Ja. Misschien ook de enige die ik weet, maar... Ja. Hoe wist je dat? Eerlijk zijn. Je hebt net gekeken op je telefoon. Ook, maar toevallig, ik weet niet, vorige week zat ik te kijken en toen stond er van dat het in 1964 was, dus die is me gewoon bijgebleven eigenlijk. Hoe jit de fanatieke onhing van Cambuur? Iets met Noord was het. Hoezo weet ik dat ook niet? Ik had een vriend die het laatst naar me appte. Maar ik ga gokken, maar ik ben bang dat ik fout. Northside Boys, is het zoiets? Nee? Ik weet het even niet. Nee. Ik denk niet ook niet jij dat hebt gekomen, sorry. De Emmy-site. Oh, de Emmy, nee. Maar dan kwam ik ook helemaal niet in de buurt met wat ik zei trouwens. Dat was helemaal andere... Ik was wel Noord wist ik, ja, dat wist ik wel. Ja. Waar is de topscorer van alle tijden bij Cambuur? Ik heb geen idee. Etienne misschien? Etienne, ja. Dus ik dacht ik ook al, maar is het verdedigen? Dat lijkt me niet. Het is een scout. Scout? Ik weet het niet. Spits? Ja, nee. Ik dacht wel dat het een aanval was, maar nee. Jan Bruin? Oh, nee. Oh. Dat was ook echt niet... Er gaat geen belletje, ik was er niet opgekomen. Dan had ik me iets meer moeten verdiepen inderdaad. Wat is het onofficiële clublied van Cambuur dat spelen wordt bij een goal in thuiswedstrijden? Een bonuspunt voor de jongeres. Het woordskip. Het woonstrip. Nee, niet het woonschip. Toch? Woonskip. Ja, Jeremy komt dichtbij in de buurt. Ja, het woonskip. Oh, het woonskip. Oh, hoe spel je dat het eerste dan? W-O-A-N. Ja. Oh, woonskip. Ja. Jij zei woonskip. Een bonuspunt voor de zangeres? Nee, dat gaat niet worden. Anneke Dalma. Okay. Onthoud die naam. Ja, ik zei woordskip. Ja, ik deed aan het einde deed ik een D in plaats van woonskip. Dan moet ik streng zijn, dan gaat het punt toch naar Jeremy. Hij zei woonschip, hè? Hij zei wel? Nee. Ik zei daarna zeker. Hij zei schip, hij zei woonschip. Hij zei wel de OA, zeg maar, woonschip. Ja, maar ik zei het skip. Nou, zo niet anderhalf half. En dan nog 1 vraag, toch?
Nee, nog 3. Hokkerspeler van deze selectie spelen de meeste wedstrijden voor het eerste van Cambuur. Van de Remco nog speelt. Daniel van Kaam. Nee, of wie zit er nog langer? Nee, want je hebt ook... even denken, wie heb ik nog meer? Leon Bergsma. Michael Breij? Oh, die zit er al 5 jaar. Ja. Oh, top. Dit wordt pijnlijk, Thomas. Ja, dat is heel pijnlijk inderdaad. En ik zou ook nog dat ik iets meer zou weten. Maar Michael had ik ook kunnen weten. Ja, die speelt er al 4 jaar of zo. Volgend seizoen speel je met Cambuur in een nieuw stadion. Hoeveel fans kunnen er in het nieuwe Cambuurstadion? 15.000. Kijk. Hoppa. Lekker hoor. Oké, nou dan komt nu op die laatste vraag aan. Dan ben ik heel benieuwd. Dit wordt wel spannend. Dat wordt echt spannend. Wat is het meest verneemde gebouw van de stad Ljouwert dat Cambuur een sterke band mee had, omdat huldigings daar vaak plak vielen? De Oldenhoven, de Scheeftoren. Hij doet het. Gelijk. Kunnen jullie nog een shoot-out vragen? Ik wist hem ook. Ik wist de naam niet. Ik wist wel de scheve toren, maar ja, hij wist het helemaal. Hoeveel doelpunten maken Cambuur in de eerste divisie doet het in het seizoen 2020-2021 kampioen waard? We beginnen of... Nee, ga maar. Ja, maar dat is kut. Als je als eerste bent, dan moet je eentje eronder natuurlijk. Steempjes ga je maar beginnen. Kut. 94. Zo. Dat is wel heel veel trouwens inderdaad. Wacht, 86, 87. Ga ik er niet heel veel onder trouwens, maar ik gok wel hoog. En je zei veel doelpunt, hè? Ja, echt veel. Wacht, ik wil toch weer mijn antwoord aanpassen. Ik ga weer naar 94. Dan, 94 definitief? Ja, want het zijn 28, 26. Ja. dan zeg ik 95. Ja, maar kijk, daarom wou ik dat steempje schuiven. Dus, 109 doelpunten voor. 109, zo. ja. Ah, dat veel. Ja, dat is wel heel veel nou. Ja. Ja. Jeremy wint. Dankjewel. Gefeliciteerd. Nou, het viel voor mij aardig tegen. Ik dacht dat ik wat meer zou weten. Voor de Groningen. Ja, voor Groningen mochten we wel iets meer weten inderdaad. Maar ja, kom nog. Ja, ik vind het alleen maar mooi dat ik heb gewonnen, joh. Ik vind het ook. Kan ik niet verwachten, ja, maar lekker. Voor Rotterdam, ja. En die Rotterdammer Jeremy van Mullum, de winnaar van de Cambuurquiz, begint voortendaallijks in de basis in FC Den Bosch. Dertoch scoot Van Kaam een plak naar Varren. De Orenij-speler Thomas Pol, hij begint nog op de bank. Verliezen week vreed, Cambuur van Sparta en nou dus voortendaallijks in de basis van Mullum. De Ljouwerters komen goed uit de startblokken. Michael Breij kopt de bal hier naar Remco Balk. En al na 9 minuten komen de Ljouwerters op een 1-0 voorsprong. Een mooie assist van Michael Breij en Remco Balk maakt het door. Mooi voetballen, Smit naar Van Kaam en de kopbal van Breij naar Balk. En die bleef restig, 1-1 met Orzinski, de keeper van Den Bosch. En dit is de stad die het Cambuur havoe naar die domper van Verliezen weekend in Helmond Sport. Dan een tril van der Water die het ophoudt met Rin. Dat schucht er net goed uit, wie de onval van Den Bosch trokjet. Een kans komt er net uit, maar dan voortendaallijks door de ergen jochten op Sylvester van der Water. Dat schudt er heel min uit. Wat Batter krijgt. Ja, hij griep naar zijn liesk. En rekt het daarom blessure. Hij maakt eruit en wordt vervangen door Younes El Hilali. Een vervelende oortocht voor Sylvester van der Water. Die het wel een aantal weken uit de roulage is met deze lieskblessure. De eerste van moet nog onderzocht worden. Maar El Hilali dus in zijn plak, maar Cambuur weer even het spul op een nij fine. Nou, dat slag het, want dit is de onval via de linkerkant. Daniel van Kaam, hij zit op een nij onder basis. Speelt de bal met Michael Breij. Die shut aan de linkerkant rond bij Remco Balk. Het is nou haast een kopie van de eerste. Want Balk, die maakt het echt de 2-0 in de 16e minuut. Op een nij een doelpunt van Balk. En een 2-0 voorsprong dus al van Cambuur. Wat een heerlijke start op deze sneeuwte in het Cambuurstadion. Breij op een ei de onjouwer. En ik het oormeidje van Balk, Meiderwerze. Cambuur dat beter is als Den Bosch. De gasten uit Maat-Brabant hebben eens neer in te brengen.
Maar die worden hier wel in het zadel geholpen door Yannick van Os, de keeper, wat dochter daar. Een grutte flater die het afstraf wordt door Mulders. Het is 2-1. Het is neer van neder. Want Cambuur had de touwtjes stevig in handen. Maar Yannick van Os die liet de teugels hier vieren. En dat zwaagt het ervoor dat Den Bosch waarom komt in de wedstrijd. De keeper van Cambuur die de mist ingeeft. En laten we eerlijk wezen, hij had onnota nog net heel goed chanlitten dit seizoen. Waarom hij de stabiele weerde is onder de latten bij Cambuur. Zwagen voor Ulte en Zwagen die binnen Hyondal had erbij een hoekskop van Den Bosch. Het is weer vier. Een glasje bier het veld opgooid wordt. En we kennen de protocollen en dus kiest er niks met neerdoors als de spelers naar binnen sturen. Het is 1 plastic bekerke bier, maar de regels binnen de regels en dus wordt het spul stillijn. Het komt van de Noordtribune bij Cambuur en dus leidt het spul even stil. Gelukkig kunnen we daarna verder en bad het net meer dan naar de tweede helte. Den Bosch, dat roekt kansen en dit is de eerste van Zelalem. Hij rekt de peel. Cambuur komt goed bij hier in de begin van de tweede helte. Maar dat is alle jaar nergens voor nodig, want Cambuur controleert het. Nou, dit is Remco Balk. Dit is een botsing bij Orzinski en dit is een strafschop van Cambuur. Een gele kaart voor de keeper. En ver is het Remco Balk die het belutsen is bij een strafschop. Is het er een? Ja, de beiden komen in botsing. Orzinski liek het echt voor een pad de bal te spelen. Het is lastig te zien, maar Smit is gedecideerd. Leidt hem op een stip. En Milan Smit die ranselt de bal binnen. Het is zijn 5e doelpunt voor Cambuur. Waarvan Fjouwer intussen uit een strafschop. Je mag hem, ze staat er gewoon wel een specialist nemen. Milan Smit, de clubtopscorer van Cambuur, die te staan op 3 zet. Handig ietsje hier van Daniel van Kaam. Krijgt de bal bij Smit. Aan de rechterkant is het Michael Breit. Schot wordt blokt dan. Wiebe Kooistra in de rebound. Nee, wordt ik blokt. En in 2 instanties is het Orzinski die het zijn doel skinhoudt. Grutte kansen van Cambuur om op Fjouwer in te komen. Dit is nog Remco Balk. En dan in 2 instanties invallen Wiebe Kooistra. Scoort wordt er daarna net meer. Werd toch Cambuur deze wedstrijd met 3-1 oer de streek loopt. Het wie goed in de eerste helte, maar het verval daarna wie wel grut. Ik wel de eerste keer dit jaar dat ik echt boos ben geweest op de ploeg. Omdat ze zichzelf zo onnodig moeilijk maken. Je doet het zo goed. Alles wat we willen zien als club en als team leggen we op de mat. En dan moet je weer heel diep gaan om naar een 3-1 te gaan. Ik had wel het gevoel na de 3-1 dat we ook echt wel weer de controle hadden. Goede aanvallen, goede kansen. Dus helemaal tevreden niet, maar op heel veel dingen wel trots. Je staat 2-0 voor en volledige controle denk ik. Hoewel het ging ietsjes minder alleen. Ja, dan mag ik die bal niet zo inleveren, zeker niet. En dan wordt het weer echt een wedstrijd. En ik heb het net ook in de kleedkamer gezegd, dit mag mij niet overkomen. Maar dan heb ik ook mijn teamgenoten ervoor om dat zij mijn fout goed kunnen maken. Ik vind het ook heel knap hoe Remco dit gedaan heeft vandaag. Je hebt hem ook gesproken. We kwamen terug van Helmond Sport en hij kwam bij ons met een overlijden in de familie, heel erg jong. Ziek geweest, snel overleden. Dan relativeer je ook heel snel zo'n Helmond Sport nederlaag, want dan ben je vol zagrijn en dan krijg je te horen dat zoiets ergs gebeurd is. Hij had gistermiddag de uitvaart, we hebben ook eerder getraind. Daarom weet iedereen het ook, want ja, de training werd vervroegd. Je kan je allemaal voorstellen, als iemand jong overlijdt, hoe zo'n uitvaart dan nog emotioneler is dan het normaal al is. Dat je dan zo'n partij speelt waarin je zo belangrijk bent. Is als voetballer knap, maar als mens helemaal heel knap. Je had een heftige week. Je hebt gisteren nog een uitvaart gehad van een familielid. Heel jong overleden. Hoe is het dan om dat op deze manier af te sluiten? Ja, is geweldig. Mijn neef is overleden en dan is het geweldig om 2 te scoren voor hem. Ze waren voor hem. Ja, zeker weten. Een emotionele joen dus voor Remco Balk. Cambuur stiert door de oefening op het tweede plak bij 10 punten uit 4 wedstrijden. Dat binnen 2 minder als koprinner Roda JC. Onderin hebben we Telstar en Jong Ajax nog altijd net woen. Dit wie de reactie die het Cambuur moest na de nederlaag verliezen weken in Helmond. Een overwinning tegen FC Den Bosch. En volgende week dan is er weer een nieuw Cambuurjournaal. Dan speel je de Leeuwters op Snijn in Willem II. En dan is er op Manje weer een nieuw journaal. Ont dan.
Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, Nieuwnieuw.com Herenmode en Vierdag Vermogensbeheer.